Hallo en welkom bij het filmpje van vandaag. Vandaag gaan we het hebben over beweging. Bewegen is belangrijker dan je denkt. Vandaag is het lesdoel dat je weet waarom bewegen nou eigenlijk echt goed voor je is. Een voordeel van bewegen is dat het het risico verkleint op langdurige ziekten. Ook stimuleert beweging de vetverbranding. Hierdoor word je dus minder snel dik. Wist je dat jongeren op een gemiddelde schooldag 8 uur zitten? En wist je ook dat bewegen helpt om stress te verminderen? En dan kan je ook nog eens door regelmatig te bewegen beter slapen. Even inbeelden. Je zit lekker een Big Mac te eten, maar om dat weer te verbranden moet je ongeveer 55 minuten joggen. Voor een pizza geldt dat je dan 81 minuten moet joggen. En voor een reep chocola van ongeveer 100 gram moet je dan 51 minuten joggen. Dus, samengevat, bewegen verkleint het risico op langdurige ziekte en het stimuleert de vetverbranding.